triathlon. Hè? Wandelen, fietsen, zwemmen, alles komt erin voor. Dus ik begin even uit het hoofd met fietsen. Dat is fietsen langs zo'n rivierdijk. Wolken, wind en water. De eenzame fietser gaat er gestaag zijn trage gang. Zon en regen vechten om de voorrang. Het deert hem niet, want hij geniet van het behang dat de natuur hem biedt. Mooi. Mooi, ja. Nou, dan gaan we even wandelen. Een gedicht over geschreven in het jaar 2000, dat is 25 jaar geleden. Toen hield ik nog van wandelen, daar ben ik nu te oud voor, geloof ik. Nee. Het gaat over Pieterpad. Tussen Groesbeek en Vierlingbeek. Pieterpad. Jezelf tegenkomen. Je voeten voelen. Zweet op je rug. Maar ook de kleuren der bomen. De stilte. Ga niet te vlug. Want eenmaal thuisgekomen in de drukke Randstad terug, ga je van dit landschap dromen. Hoor de vogels. Ruik de geuren. Zie het zandpad. Eeuwenoud. De zomer. Langzaam overgaand in herfstkleuren. De wind ruist zachtjes door het woud. Stilte alom. Niets te bespeuren dan de groene bodem. Met een bladerdek van goud. Stilte. Slechts verbroken door het kraken van de eigen stap. Een koe die loeit dat ik hem stoor. Een eekhoorn of een fazant, wat zijn ze rap. Een houtduif vliegt verschrikt op uit een boom. Verder niets, helemaal niets. Het is alsof ik droom. Ik wist niet dat er zoveel kleuren paddenstoelen bestonden. Of zoveel tinten groen, bruin, rood. Maar ik heb het gezien en ik genoot. Steeds maar verder, stap voor stap. Langzaam terug naar de werkelijkheid. De route uitgestippeld op de mat. Richting Maas, die ik zilver door het landschap glijdt. Langs Boerenhoeven, midden in het bos, een houten trap. Het laatste uitzicht. Neem de tijd. Ja. Nou, en dan, ik ga iedere winter ga ik naar India, dat doe ik al jaren. En dan hou ik van het zwemmen in zo'n warme zee. En ik heb een gedicht erover geschreven, dat heb ik genoemd Amore Mare, dus liefde voor de zee. Daar ligt je. Daar lig je, uitgestrekt in de zon. Niets verhullend. Ieder die dat wil mag jou bezitten. Jij murmelt, kom. Mijn warme lijf wacht op jou. Laat mij je verkwikken. Vergeet. Brandend zand, zout op je huid. Geniet, zonder iets terug te verlangen. Je zilte afdruk op mijn lippen, je zacht gemurmel in mijn oor. Kronkelend lik je aan mijn voeten. Ik kom in je, langzaam dieper. Je armen trekken mij omlaag. Zweet en zout vermengen zich tot je weg hebt. Mij laat liggen, zinkend in een natte droom. En nu de moraal. Ach, hoe moeilijk is het haar verleiding te weerstaan. Aan de wijze les te denken. Ook met mooie vrouwen niet te diep in zee te gaan.